zo in? Ja. Oh my god, you're kidding me! Naya, ingat kita di parking zone mana? A5. Naya, A5. Attention, on véhicule It's a secret. sur les bagages. Moving vehicle on the car. Ya, kita ini sudah di boat. Wah, udah kayak waiting room, apa ruang tunggu airport. Ya. Ya, And check in. Hallo, bent u lekker in de boot? Het is niet normaal. En we gaan zien. Ya, cari ayah. Leuk ya, Dek ya. Ben Naya eerste ervaring. Echt niet verwacht. Naya. Leuk hè? Wah, dadah. Naar een land. Ya, ayo habiskan makanannya. Londonnya belum kelihatan, sabar ya. Ada seri-seri yang We zijn bij Engeland. Bena. Top dumpy. Ik heb super veel zin in. Hey, coba lihat dulu. Begini ya, ini. Uitzicht is echt. Ini kayak pelabuhan biasa, keren banget. Ik wil nu Benaya deh. Nee, Benaya. het water zwemmen. Ik wil eigenlijk nu in het water zwemmen en de oceaan aan de zee kijken met allemaal vissen. Omdat de vissen is natuurlijk altijd beter. Altijd wel een meertje is of zo. Oke. Zijn er ook Welcome to England. Welcome to England. Jadi gimana? Senang? Sudah sampai England? Yes. Michaela. We zijn nu in de auto en we hebben nu een heel lange reis. 2 uur ongeveer. Aha. Naar? En dan zijn we er. Ik hoop op mijn baby. Ik hoop dat we op de dubbeldekker vandaag kunnen. Ik weet niet zeker, maar ik hoop het. Dat wordt superleuk. Nee, goed zo. Kan navigasi itu. Hello.
England. England.